mogelijk gedichtjes doorheen te jassen. Twintig gedichten bevatten soms impressies, soms een mening, maar en af en toe wat rijm. Ik begin met een impressie. Als ik een man alleen op het viaduct over de afsluitdijk naar alle auto's zie zwaaien, dan rijzen bij mij twee vragen. Waarom? Waarom? Uiteindelijk kwam hij er tot zijn grote verdriet achter dat zijn vrouw vreemd ging met zijn beste vriend. Maar die bleef hardnekkig ontkennen. Ik ben je beste vriend helemaal niet. Goed, en let op wat ik gooi de zaal in. Wie bij Frans-Duits denkt aan een woordenboek in plaats van de Nederlandse zanger, moet oppassen niet te verdwalen bij een concert van de Dikke Vandalen. Stamboom. Volgens zijn vader komt hij uit een groot geslacht. Volgens zijn moeder valt dat wel mee. En deze is uit de tijd dat mensen moesten betalen voor een extra stoel in het vliegtuig als je te dik was. Na het idee om te betalen voor twee stoelen kwam er het plan dat voor dikke mensen een heel apart vliegtuig klaar stond. Maar dat kwam niet van de grond. Avondmens. Vogeltje, wat zing je vroeg? Bang! Zo, dat is wel lang genoeg. In Libië ging het verhaal dat Gaddafi, toen iedereen hem adviseerde om afscheid te nemen van het volk, verbaasd reageerde. Gaat het volk weg dan? Jan Pietersen.